eerste keer, dat was gewoon een happening. Echt van, gewoon geweldig om een keer mee te maken. En ja, de eerste prijs is altijd een eerste prijs. Gewoon een keer beter. Stemming? Wat ik? Dat wat voor stemming heeft. Moet ik je denken? Haas, nee, baas. Weet ik niet. Zeg maar wat, weet ik eigenlijk niet. Zonder spanning. We gaan voor de massa. Het stadion af, doe je ding, blijf muziek maken, blijf geconcentreerd tot het einde. En voetjes omhoog zou ik zeggen, hè? Allemaal. Jongens, maak er wat moois van. Als debutanten, succes vandaag. Zeker dat. Allee. Gas erop, scoren met Jan. Yes. Ik ben Bart Halma van de Showbind van de Muiderharmonie. Bas KNG. Marsparade, Basfeer. Show KNG. Kijkerstip, Showbind van de Muiderharmonie. Mexico. Show, first division, show band class. 80 points, 76 points. 80,76 punten.
is Druffelvaardig Simpel doet de groeten aan Jurbe Kooi van KNG Leiden. KNG Leiden? Ja, ja. Ich kenne Passwehr, Advendo, KNG, Edelweiss, VLS, Euroband, Rotterdam, Raymond Band. Ah, ich glaube, das war's. Ja, was haben wir? Orchester, Big Band, ein Jugendzug und diesen Zug. Vier. Nein, hab ich schon. Vier Züge. Momentan, also in der heutigen Zeit, ist es schwierig, dass kleine Musiker wieder für uns zu begeistern. Es sind einfach zu viele Hobbys. Show KG.
Dick Rudemus. De grondlegger voor ons, waar je daar, of ik was in de positie om daar Contreras voor te kijken. En dat is een man die heeft in de 50 jaren van Dr. Berger het baas van trommelen geleerd. En Dr. Berger was iemand die het toegankelijk heeft gemaakt eigenlijk voor de rest van de wereld. Omdat alles was in spijkerschrift vroeger. En hij heeft het allemaal omgeschreven naar begrijpbaar notenschrift. Dus hij was een leerling destijds en hij heeft het alweer overgebracht. En zo gaat het eigenlijk. Het verschil tussen andere technieken en het basistrommelen is niet zo eigenlijk in één zin uit te leggen. Maar het belangrijkste, als je dat vergelijkt met Amerikaans of Schots of welke stijl dan ook. De mensen die dat doen, die zijn of rechtshandig, meestal rechtshandig, of linkshandig opgeleid. Bij Zwitsers trommelen moet je rechts en linkshandig zijn. Wat je rechts doet, moet je links ook kunnen. Dus een stuk muziek zou je eigenlijk van linksboven naar rechtsonder moeten kunnen spelen, maar dan in handsetting andersom. Dus dat is het belangrijkste en natuurlijk een hele mooie strakke open roffeltechniek. En de subtiliteit, dat zijn toch wel de hoofditems in het baas der trommelen. Hey, goed. Knallen. Hello. Ja, maar lekker. Het gaat wat langzamer tempo als wat we gedacht hadden, tweede mars. Maar er is wel meer zekerheid. Hè. Dus we denken dat het goed gegaan is. Prima. Ik zou je bijna zoenen. Bier! Bier! Nee, het is niet zo dat je de grote trom mist op zo'n moment. Het is gewoon een keuze die je maakt. Je kan niet halverwege een regel opeens gaan opjagen. Dan loopt er niet meer zich groot. Dus dan moet je het accepteren, het tempo, dan moet je er gewoon ook voor gaan. Maar dan moet je er wel voor zorgen dat je langzamer gaat. En dat ging dacht ik goed. Trommelgroep West-Nederland, Leiden, Zuid-Holland. Mas World Division. 2.59 points. Ja, nou, dat is boven verwachting toch? Je hoopt altijd het beste ervan, maar super.